Philip Freriks, alsof jullie dat niet weten. Beschaafd en een tikje bescheten. Vol joie de vivre, panache en allure. En oogjes die altijd in de verte turen. Ik heb meer ruims om de dames te verwennen dan de vos uit Les Fables van La Fontaine. Beter gebouwd dan het Musée d'Orsay. I put the dick in het groot nationaal dicté. Presentator, journalist van het journaal. En natuurlijk de slimste mens van allemaal. Een talenknobbel, zo'n dikke kloppende grote. Nou Maarten, doe maar weer een saaie anekdote. Zo, uitgepraat, pedante zeur. Ik ken ook Frans, poseur, charlatan, non-valeur. Mijn kennis doet de jouwe verbleken. Jouw grootste talent is je te spreken. De tronie staat immer op het standje sympathiek. De darling van het vrouwelijk 80-plus publiek. Als vragen over seks gaan, met de jonge kandidaten, begin je snuivend als mijn vieze oude oom te praten. Zo'n presentator, een abominabele keus. Een vis op het droge, daar ben ik toch complimenteus. Wie jou heeft ingehuurd is volstrekt kierenwiet. Je bent een totale nul op elk gebied. Kijk nou eens zeg, het kan zomaar praten. Zit je lekker op je stoel zachte stinkscheten te laten? Leuke blouse trouwens, interessante kleur. Flirt je lekker op, pas goed bij je humeur. Jij weet alles van dit, jij weet alles van dat. Behalve dan de noodzaak van elke dag een bad. Je bent als een ouderwetse encyclopedie. Neemt veel ruimte in, maar nodig is hij niet. Jouw incompetentie is wel het allerzotst. Stem zorgt dat alles wat in me vloeibaar is klotst. Steeds als ik denk, zo onnozel zal die niet zijn, blijkt je IQ iets lager dan dat van een dolfijn. Nou, ik spreek de Franse taal anders vloeiend. In tegenstelling tot het Nederlands, boeiend. Zeg, wat doe je hier eigenlijk, behalve de pret bederven? Je klinkt als een kraai, je ziet eruit als een zwerver. Nou, touché, I salute you. Maar ik kan tenminste een volzin maken zonder autocue. Zeg, wat gebeurt er eigenlijk als ik hem sneller zet? Dat is geen enkel bezwaar, want... Ik snap niet dat ze jou hebben gekozen als host. Als kandidaat was je in de eerste ronde al geloofd. Ik ruk je kop van je romp, want ik laat me niet fucken. Eerst deze zin in zijn geheel en dan in stukken. Ik ruk je kop van je romp, komma, van je romp, komma. Oké, genoeg flauwekul. Dicté op jouw niveau. Hoe spel je ouwe lul? De open deurronde. Slaapverwekkend, ongeschoren, chagrijnig. Stop, je hebt verloren. Men kijkt voor mij. Nee, het zijn mijn fans. Ik ben verdikken me hier de slimste mens.